kijken. Beter kijken. Beter kijken. Hey, de voorjaarsschoonmaak. Lekker weer frips aan de bips. Nou, voor mij mag ze wel vaker dan één keer per jaar schoonmaken, hoor. Gore tyfus zo hier, bah. Oh my god. Eeuw! Wat? Is dat... Oh my god, eeuw, dit is niet oké. Okay. Wat heb je, Wefie? Stuifmeel op mijn blad. Als kijken. Ja, vind het gek. Het is lente. Seks en nog een seks. Ja, man. Oh, prachtig toch. Die rauwe voorjaarsenergie. Krachtig, open en bloot. Wie was dat? Wie heeft mij hier zomaar lopen bestuiven? Is toch een compliment? Toen ik nog een jong blaadje was, zat ik continu onder de stuifmeel. Rot op met je compliment. Iemand heeft hier met zijn vieze geslacht naar mijn stamper lopen wapperen. Het zijn gewoon ongewenste seksuele intimiteiten. Wie was het? Zeg op! Ziet het eruit alsof ik tijd heb voor seks? Hm? Ik probeer mijn groeidoel van 2 centimeter per etmaal te halen, ja? En ondertussen s'nachts stiekem je zaad aan argeloze planten afsmeren, zeker? Ik volg een strak schema, oké? Okay? Ik heb nauwelijks 1 minuut 30 om mijn behoefte te doen. Als je de beste plant van de vensterbank wil worden, dan moet je je hoofd uit de stamper halen. Ik denk dat Davy's meeldraadje aardig krompen is voor al die groeimiddelen. Ja, dan. Nou, dat is dus waar je ervan krijgt, hè? Ik had je nog zo gewaarschuwd. Wat bedoel je daar nou weer mee? Niks, je weet wel. Wat? Nou, met de korte blad van je. Wat? Nou, als je zulke kort blad raakt, dan vraag je er gewoon om. Dus jij was het? Nou, dat vind ik dus heel seksistisch van jou zo. Hè? Je weet dat ik niet die kant op waait en niet elke meeldraad Willem is of hij zijn stampert steekt. Ho, Henny. Al draagt zoofter blad tot boven de kroon, dan vraagt ze nog nergens om. Preach, Ger. Ja, je moet ook helemaal zelf weten, joh. Hè? Maar ik zou toch maar oppassen. Vooral met zo'n plant als reuk ben je in de buurt. Hey, ma'am. Chill even, oké? Okay? Oh, kan niet anders met zijn vieze vrije seks en zijn open relaties. Bah. Wow. Henny, man. Wow. Je raakt me echt diep in mijn chakras, man. En valt er toch niemand meer last dan? Wel dus. Inderdaad. Het is moreel verwerpelijk. Wow, chill, guys, chill. Jullie negativity blokkeert mijn lijn met de cosmos. Ja, ik ben een voorstander van de vrije liefde, oké, maar die ga ik niet lopen opdringen. Ik zeg, Romeo moet van de vensterbank. Wow. Fuck. Hashtag cancel Romeo. Wow, maar ben ik niet onschuldig tot het tegendeel is bewezen? Niet als je schuldig bent. Je bent een gore verkrachter. Een stuiptrekking van het patriarchaat. Hey, sorry man, bro. Ik heb mijn rap hoog te houden, je weet hoe het gaat. Ik bloei niet, hè. Cancel Romeo. Cancel Romeo. Cancel Romeo. Cancel. Gertsie. Oeps. Zelfbestuiving. Sorry, Romeo. Je mag blij voor. Hey, Romeo. Bekijk het zonnig, man, bro. Stress is goed voor je lijn. Kijk. Je ziet er nu veel beter uit. Ha ha ha.